Knol op de markt. Jean Meens, hartelijk dank. Mag ik nog één zin? Nee, want we zien kloor. Daar is geen tijd meer. Ik moet naar de klomp. Dat is de mop van Alfred, dat heb ik de kop gekost. Ik moet naar de klomp, anders hebben die jongens van de klomp, vind Jean niet erg, is vondje ook moet weer heen. Want de jongens van de klomp die hebben ook tijd beloofd, want jongens, je hebt de twijfelachtige eer om het slechtste vastelovensliedje van 2011 gemaakt te hebben. En dames en heren, als je denkt van wie slecht kan het zien, nou zo slecht kan het zien, luister mee. Het geluid, ik stond te zoeken, ja met de bus terug, ik kon wat kopen. Stond ik mijn zussen even zonder amuseren. Dus ik alleen maar lamenteren. Voordat ze hier Oh, dat zit nog maar een zin, wat verstoor dat niet te dwang. zie je kloor? Voordat je hier de tijd gaat afbreken, jongens, van de klomp. Ja, maar dit is de tegenspraak, het couplet en refrein wat het zo leuk maakt. Ja, wat het zo leuk maakt. Dat is eigenlijk een liefdesliedje. Maar Luc Vallers, Luc Vallers, even serieus. Er zit wel degelijk talent in de familie. Ja. Want hij zei de meneer Leon Vallers, die heet. Ja, meneer Leon Vallers, jij hebt in 84 nog de finale van de LVK gehaald. Dat moest met jaren leven, heb ik toen gewonnen. Ja. Het is dus 27 jaar geleden. Ja. En ik doe nog altijd met. Ja. Ik heb er nu de jeugd over gelaten. Ja, daar ziet je vast zo zeker gruut op de jeugd. Dit jaar ook weer in de finale gekomen, dus ook een zoon van me. En die staat dat het eindgeval, zal ik maar zeggen. We zien zo gruut dat we zo goed gemeend hebben. Dat we van deze vastelovensfeerder naar een andere vastelovensfeerder gaan. Dat is de laatste kandidaat in onze wedstrijd, de vastelovensfeerder van het jaar.